welkom terug in Sittard. Ja, je zou je de terugkomst liever anders hadden voorgesteld. Ja, natuurlijk, je wilt altijd winnen. En nu zit ik in Fortuna, dan wil je ook winnen. Alleen het is altijd leuk om terug te komen. Alleen ja, ik had liever de 3 punten gepakt. Ja, hoe bevalt het bij jullie? Jullie zijn in de ronde een terugslag gegaan en dan op de goede weg. Ja, we doen het op zich goed hoor. We doen, stonden bij de eerste, ik weet niet de uitslagen niet, maar we stonden bij de eerste 5. Ja, kijk, dat doe je als OSC gewoon goed en we hebben gewoon een goede ploeg. En ik denk dat we ook zeker het geloof moeten hebben binnen het team dat we gewoon echt een goede ploeg zijn, vooral voetballend. Ik kan er vandaag niet helemaal uit, maar we zijn voetballend echt wel een goede ploeg. En we doen niet onder voor andere teams, dus daar moeten we zeker vertrouwen uitstralen dat we dat zeker ook zijn. Wel een sterk verdediger met 5-mans blok achterin. Ja, het is anders dan bij Fortuna, hè? Ja, kijk, wij spelen nu met 5 man achterin. Dat wil niet zeggen dat we verdedigend spelen, want te vaak is het ook, ook wel veel aanvallend. Maar ja, vandaag heeft Fortuna het ook gewoon goed gedaan. Via de zijkant heb je het goed benut. Alleen ja, het kwam er bij ons niet uit, helaas. Ja, het is bij Fortuna tegenwoordig niet 1 topscorer of zo, of 2 topscorers. Je moet 5, 6, 7 man in de gaten houden. En ja, dat heb je gemaakt. Je hebt een hele kaart niet in de kasseer weer. Ja, dat moet af en toe, hè. Dat moest het, denk ik, want ja, ze deed het slim. Maar ja, af en toe een goede ploeg. Veel snelheid, veel dynamiek in de ploeg. Ja, goede ploeg dit jaar. En hoe zit het met jullie score? Want hebben jullie wel goede mannen voor die die doelpunten kunnen maken? Ik heb eigenlijk in feite niet zo goed gevonden. Ja, we hebben zeker mannen die kunnen scoren, ja. Met Kwekel heb je een goede bal vast de spits. Waar je altijd een rustmoment kunt creëren, die bal vast is en spelers eronder kunnen komen. Dus ja, we hebben alles wat eigenlijk in het team. En dat is denk ik ook onze kwaliteit, die doen je vecht voor elkaar. En, ja, een goede ploeg zijn we. Wat is de doelstelling voor dit jaar voor jullie? Willen jullie na competitie spelen? Ja, natuurlijk. Ja, de meeste gaan voor de na competitie. Maar ja, kijk, wij moeten het gewoon zorgen dat we elke week presteren en veel punten gaan halen. En dan zien we het einde van het jaar. Maar kijk, we zijn gewoon goed bezig en die lijn moeten we gewoon doortrekken. En dan doen we het hartstikke goed. Oké, ik wens je verder succes en bedankt voor dit interview. Dank je wel. Jullie ook succes.